Hier denk ik altijd een beetje over de wedstrijd. Nee. Hey, hoe kan het rennen, wat kan het doen? Dat ben ik altijd aan het denken. Trainer Henk de Jong op de dij van Cambuur Vitesse. Een wedstrijd die letter erop Murdersil de wedstrijd van het jaar. Bij winst spelen de Ljouters weer een seizoen eredivisie voetbal. En dat met een wonderhitte. Hij een van de leegste begruttings van de competitie wie Cambuur op voorhand een van de degradatiekandidaten. Nou, daar gaan we. Als een verslijne verrassing pakt Cambuur Vlinier op de laatste wedstrijd op beziet bij Excelsior in Rotterdam de kampioenstitel van de Jupiler League. Maar 3 kwartier stien de Ljouters boppen onder de ranglist. En toch promoveren ze. Want de spelers midden in de nacht weer omkomen in Ljout ontstaat een spontaan volksfeest. Onbeschrijfelijk. Daar surrealistisch. Eigenlijk het hele jaar niet daaraan dichtbij geweest. Dus het was bizar en een geweldig moment. Ja, datgene waar je op hoopt. Ik ben ook naar Cambuur gegaan met de gedachte van dat is de kortste weg voor mij naar de eredivisie. Nou, dat zag ik toch wel even in duigen vallen. En toen we er in één keer wel waren, ja, dat is het een van de mooiste momenten van je leven, zeg maar. Je kinderen krijgen, dat is een mooi moment, maar dit vond ik ook een erg mooi moment. Als ik zo loop bij een baas, krijg je een schop onder je reet. Ja, zo is het toch? Ik heb er wel toen ruzie zo over gehad thuis. Dat moeder jarig was, ik ging naar Cambuur toe. En de oude man zei van dat kerst niet maken met alle visite. Ik zei, ik kom gelijk weer terug. Maar ja, dan was het hetje hier nog achter de hoofdtribune. Ja, dan mag ik nog even een potje bier drinken, toch? En even slap lullen. De vrouw zei, je bent haast met Cambuur getrouwd. Ik zei, ja, ik zei, kijk, niks aan doen. Ik zei, daar ligt mijn hart wat zo. Echt waar, het is gewoon een stukje van mijn leven. Henk de Jong van Drachten waart als trainer grut in het amateurvoetbal. De wedstrijd begint voor hem stevast met rituelen. Dit is voor de sponsors en de scheidsrechters. En dit is al je voor Fionnig, hè. Dus elke 12 weken dat we toespelen, dan zwaar ik de gossen dat we dit krijgen. Zo mooi, de Cambuur-logo's erop. Is het wel? Nou, dan kan je Fionnig lekker op pieten. Iedere thuiswedstrijd ja. is raak. Ja. De gasten krijgen dik en dan horen wij de punten. Dat is vaak het mooiste, hè? Dat hebben we al praten, hè? Ja, nou, neem het mij, hoor. Ja, oké. Dit is Gosse Joker. Dit is mijn kameraad. Al 30 jaar lang ben we maten van elkaar. Dus ooit kwam bij VV Drachten. Toen was Gosse mijn leider. En toen week, hoi jongens. Hoi hoi. Toen week jeugdtrainer daar. Ja, dat is altijd zo blijven. Altijd kameraden blijven. Ik heb een paar kameraden. En dat is eigenlijk mijn hele leven. De woordwij vind ik altijd mooi. Ik rijd altijd 100. Ik net. Elke man ik rijd mooi rustig naar het werkdag. Ik mooi rustig naar de wedstrijd. Ik haal altijd wel een bepaalde soort muziek even op voor de wedstrijd. Wat dan? Ja, ik haal altijd andere hazes op. En dat ook een lekker loert. Ja, dat vind ik mooi. Dus ja, en ook dan dat loert op had ik zelf een beetje meisjongen. Want dat jekt mezelf, hè, want ik ken net jongen. Dus dat jet natuurlijk helemaal nergens op. Maar ja, maar wel lekker, dat vind ik wel lekker. Bereiden we eens lekker voor. En ja, ben ik wat te denken waar we aan het wagen. We gaan dan komen de jongens en dan geven we even het Oranje Hotel geven we even een hap kieten. Dan doen we daar een korte bespreking met standaard situaties. En de bespreking ga ik juist al in. Nou, dan hebben we Joert een motiveringsfilm maken. Dus dat begint dan voor hier met het kampioenschap. En dat is juist de beelden van dit hier. En dan proberen we de jongens te rijden, gevoelig te rijden.
En dat is nij voor de jongens. Het komt er niks aan in één keer. Dan krijg ik het ook zelf een verhaal. Nou, show maar even wat beelden. En, nou, en dan hoef ik niks meer te zeggen. Dan ben ik klaar. We zijn een hele kleine organisatie. We zijn een eerste divisie club in de eredivisie. Ja, als je dan ziet wat er op ons af is gekomen het afgelopen jaar, dan is het echt alle hens aan dek. En dat hebben we goed gedaan. Ik ben er hartstikke trots op de club, op de mensen hier op de club, op de vrijwilligers. We hebben echt ik vind een redelijk vlekkeloos seizoen gehad wat dat betreft. En dat is een compliment voor al die mensen. Jan Hollander komt al zo'n het eerste begin bij Cambuur. De laatste jaren zit er met zijn maat Chris Pasen op de eerste tribune. Ja, Jan. Nou, dat moet je. Nou, kom eerst maar even binnen. Ik ben nog niet zo ver. Dat Pasen een fanaat is, dat blijkt toch gauw. Hij spaart alle sjaaltjes die er maar makken binnen van zijn clubke. Wat echt opvalt in deze huiskamer in Kamminga-Bjorn is een gielblauwe bierzen. Dat zal ik je vertellen. Die heb ik gekregen van de buren. En dat ben echte Friesen. En die hebben ook een vlag van Friese vlag. Daar zie ik al zo raar tegenaan. Maar die weet dat ik van Cambuur ben. Hij zei, dan krijg je van mij een bezem. Ik zei, dan. Hij krijgt dat soortje van Heerenveen opvelen. Dus vandaar dat ik die bezem gekregen heb. Dus dat moet schoongeveegd worden en nooit weer terugkomen. Nooit meer terug, nee. Laat me degraderen. Okay. Nou ja, sjaaltje even om. Ja, even een sjaal om. Anders ben we niet te herkennen, hoor. Nee, natuurlijk niet. Dan wordt het niet. Nou, dat moet al even... Zo is dat, hoor. Kleur. Zo is dat. Het is gewoon een stukje van mijn leven. Als ik een week of 3, 4 geen Cambuur heb, nou, dan word ik doodziek. Ja, ik moet hierheen. Ja, met trainingen en met gewoon wat slap ouwe hoor. Hier met z'n allen, die dingen. Ja, dat is gewoon heel erg leuk. Nee, gezellig hoor. Echt een volle club. Leuke club. Ja. Ik zet hem altijd een beetje op mijn verste plakje. Ik hoop dat het plak is. Dat is onder Leo van der Haring, oud elftalleider. Die paste ik altijd goed op mijn auto. Was ik een beetje bijgelovig. Ik ben wel bijgelovig. Ja. Dus ik zet hem mooi weer onder zijn hoesje. Dat plakje had hij goed weer vrij laten. Keuren netjes hier in Ljouwer. Als het goed is komt Leo nog aan de boet erin. Dus ik verste prik. En dan ben we er al. En dan gaan we ervoor. Draaipuntjes. Ja, dat kook ik mee. Dat komt goed, hè? Ik heb verteld dat jij altijd op mijn auto past, dus bijgeloof, hè? Oké. We gaan ervoor, hè? Goeiedag. Hoi, jongen. Hoe is het? Hallo. Met u? Ja, goed hoor. Heb je gevoetbald vandaag? Ja, Hoeveel? gewonnen. Goed zo, keurig. Kijk, ik ben altijd eerst. Had ik Dwight in de weer ik wil vaak eerste, maar Betsy daar ben ik vaak eerste. Vind ik lekker, even omstruinen. Even wat dingetjes kleermeidjes en even wat nice. Gewoon lekker even bij de meisjes, even praatje meidje, veeltje. Gewoon gevoel van de wedstrijd. Oh, hier nou niet maar. Doe jonkie. Goh. Ja, zeg dat wel. Ik weet ook op mij, jongen. Ja, dat is het. Leid ik wat ouder, hè. Het is wel spannend. Ik kan net verkeerde luisteren. Ik verneem er eigenlijk niks verkeerds van. Maar het is wel spannend natuurlijk. Het zijn belangrijke potjes voor een hele hoop mensen. En voor de club. En nou ja. Nou, dit is een soort Herman Brood-tekening, hè. Ik heb Brood hielp me even zien dat dit verkocht wordt. Ik denk dat die jongens op een gegeven moment niet meer snappen hier. Dan halen we die omkras. Waar begrip dit nou, hè? Nee, dat hebben we juist al in en dan kras ik daar wat in om. Nou ja.
Dus Vitesse hierachter is kwetsbaar. Ja, omdat ze, als zij troskomen, dan maar wij zien dat we daarheen komen te voetballen. Dus we willen op aanval dat Jet bij Cambuur punten pakken. Maar ja, staat door voor jongens. Hey, trainer succes vanavond. Hè? Ja. Hey jongen, heel veel succes hè. Kom goed jongens. Wees het wel hè. En gaan we Joen winnen, Henk, hebben we het feestje? Ja, dan hebben we feest. Oké. Oké. Ja. De groep waar we het vorig jaar en dit jaar mee gedaan hebben, dat is een groep die 3, 4 jaar geleden allemaal ergens onder in de eerste divisie zaten en zelfs weg moesten bij hun club. Zoals Martijn van der Laan was de derde linksback van Veendam. Woutje Drost, die rechtsback was en weg moest bij Cohet. Erik Bakker, die weg mocht bij Zwolle. Macrini, die weg mocht bij Den Bosch. Kortom, dat waren allemaal een beetje verschoppelingen van zelfs eerste divisieclubs. Nou, daar hebben we de tijd voor genomen. We zijn gaan voetballen. We hebben een doel voor ogen gesteld. Die jongens die waren toen 18, 19, 20. Die zijn nu 3, 24. Die zijn nou allemaal hartstikke goed. Eredivisiewaardige spelers. Nou, als daar een hoop van weggaat, dan moet je bijna zeggen van we gaan weer opnieuw zo'n ritje maken. Maar dan moet je 3 jaar de tijd voor nemen. En dat hebben we nu niet. Nog een keer al net een verslaan in eigen stadion dit Cambuur. En het Joen is het maar zien toen ze het meest geweest Steve verkocht. De sfeer is formidabel. De 12e man zit erachter. En dit kan mogelijk de beslissende wedstrijd worden. Dat realiseren de spelers haar. Dat realiseert hem ook de technische staf van Cambuur. En we gaan los bij de wedstrijd in Vitesse. Achter de man. Wij gaan een idee over voetballen. En ik samen met Dwight dan. Gaan we een idee over voetballen van oud begin. Eigenlijk voor hier dat we promoveerd binnen. Gaan we dat al inzet. En daar hebben we ook het vertrouwen in houden. En dat hebben we gewoon vasthouden. Want er is ook een periode geweest dat het wat minder ging. Dat we rond NAC en de weekend daarvoor. Nou, dat krijg je elke keer. Maar daarin ben we rustig blijven. We gaan in de winterstop, in de trainingskamp hebben we de boel weer rustig opgepakt. En dan hebben we de lijn weer trots zet waar we instappen in. Absoluut 1-0 wezen van Cambuur. Het is het net, dus zit het al 21 minuten voetbal en nog altijd 1-0 hier in Ljouwt. Het is absoluut die bal voorbrengt. Kijk, kopwerk en dan gaat hij er wel in. Dan gaat hij er wel in. Oh, dat is dit hier achterin. Kelvin. Wat een lullige goal. Wij op een paal en zijn een verrommeld. Van Vitesse uit een prachtige voorzet van Jody Lukoki. Mooi, wat mooi. Knus vind ik het. Het publiek is heel chauvinistisch soms. Maar de verbondenheid met de stad Leeuwarden en met de achterban, ja, die vind ik heel groot. Ik denk dat het nergens zo leeft in Nederland als hier. En dat gaat wel heel ver. Het zit heel dicht in de mensen, in hun ziel. Cambuur is toch echt een volksclub. En dat is ik de charme. En dat is ik het mooie. De tegenstanders die hier komen, en dat heb je nu echt dit afgelopen seizoen denk ik weer kunnen zien, die komen hier niet met een goed gevoel naartoe. Ze hebben het allemaal moeilijk. Men omschrijft het ook steeds als de Sleeping Giant. En dat is al jaren zo. En dat is het, denk ik ook het sterke van Cambuur. Kom Lukoki, man, gaan er nog eenmaal. Als je nooit naar het voetbal bent geweest, dan moet je eerst naar Cambuur gaan. Daar zie je gewoon het enthousiasme naar voren voetballen willen. En hebben we nou natuurlijk een hele gekke trainer. Een beetje mafferik, maar wel prettig.
En die wil naar voren. Dus we hebben gewoon zat toch, oké, we proberen een aantal te matchen. En we hopen dat hun hier minder matchen. En dat klinkt heel simpel. Maar ze hebben echt tocht. We hebben gekozen voor de aanvallende stijl, voor het willen winnen. Dit ziet er mooi uit, want oh, er komt een 2-2. Ja, er komt een 2-2. Ik wat zeggen, een prachtig doelpunt van Christian Atsu. Werkelijk briljant uitvierd. Tik, tak, en dan de stekpaas. Ja, nou staat weer 2 gelijk. 4 goals in de eerste helft, man. Rondom de thuiswedstrijden winnen ze wat 100 vrijwilligers in touw. Chris zet hem ook al 10-tal jaren in van Cambuur. Ik kom al vanaf 1962 op dit veld, dus ik heb wel wat meegemaakt. De mooiste overwinningen binnen altijd tegen Heerenveen. Ja, die doen. We hebben hier ook wel eens verloren van Heerenveen met 2-0. Dat vond ik niet zo leuk. Hoe diep de sentimenten tussen beide clubs liggen, die blikken doet haatcoach Dwight Lodewegers met nog 4 wedstrijden te gaan bekend maken takken seizoen hoe te stappen naar Ierts rivaal Sportclub Heerenveen. Ik vind dat hij dat gewoon onder de dekman had moeten houden en niet zo direct voor. En daar ontstond die rottigheid door. We hebben er nog voor zin. Deze man verdient niet op deze manier afscheid te moeten nemen. En dat je dan hardlopen de tribune hierop moet en dan zakenclub in moeten lopen om een hoekje te vinden van waar kan ik zitten. Iedereen is dol op Cambuur. Het is een feest om in Leeuwarden tussen de supporters te begeven. Vrolijke, blije mensen. Wat wil je nog meer? Tot afgelopen maandag. Ik loop uit mijn contract. Ik kreeg de kans als trainer op een nieuwe uitdaging. Ik verbreek geen contract. Ik laat niemand in de steek. Ik heb niks illegaals gedaan. Ik vond het een mooie uitdaging. Ik wist voordat er wat gebeuren zou. Natuurlijk, dat is logisch. Als je oerstappen van Cambuur naar Heerenveen, dan krijg je ook kritiek hoe je heen. En het moment wie je misschien achteraf net helemaal goed bepaald, dat hier misschien ooit maar kleert. Maar toen het gebeurde, dat diende me wel goed zeer. Dat wijtje voor het moest, dat we verschrikkelijk. En had de jongens ik zijn. Ik wist wel dat het gevoelig lag bij het publiek. Dat snap ik. En misschien wel iets meer dan gevoelig bij een klein gedeelte van de aanhang. Maar ik hoopte op een beetje krediet. Voor hetgene wat we hier samen met mijn staf, met spelers, met leiding bereikt hadden. Het mocht niet zo zijn. Dat hield nooit matten. Ik liever die wedstrijd in Vitesse en als je in NEC en Utrecht met Dwight spelen, dat we. En dat is die zelf wel weer even in de picture, maar dat is helemaal net belangrijk. Dat meisje al, dat oude meisje, dat is het allerbelangrijkste. Dinsdag escaleerde alles. Volgens de leiding van Cambuur en mij bestond het gevaar dat dit niet een eenmalige actie zou zijn. Dat was zo massaal en agressief. Het blijft altijd wel sport en het moet altijd wel tot een bepaalde grens. En die grens moet niet overschreden worden. En, dus ik denk dat de echte sporters zijn de sporters die zorgen dat het tot aan die grens blijft. En dat het leuk blijft en dat er niks vernield wordt. Maar wel de beleving, de passie. Maar wel niet in het criminele, want dan ga je over de grens. En dat zijn voor mij niet echte sports. Het blijft heel lastig om vanuit die emotie om dan de boel op de rit te houden. En dat is doodzonde, want het voetbal krijgt er elke keer een knauw door. De club krijgt er elke keer een knauw door. Maar een pasklare oplossing heeft nog niemand gevonden. Nou ja, dat is natuurlijk een probleem bij bijna alle clubs. Er is altijd bij iedere club een groepje idioten. Die komen net van het voetbal, maar die willen alleen nog maar rotzooi trappen. En dat is bij Cambuur idem dito. En dat is natuurlijk heel jammer. Dat kan ook een club kapot maken. En wat er ook gebeurt, maar deze club mag nooit kapot. Moet dan niet een blok aan het been vormen. Beter om een stapje terug te doen. En de club wat adem en de team wat adem te geven. Zodat alles gefocust kan zijn op het voetbal. Wij als trainers had totaal geen hekel aan Heerenveen of wie dan ik. Ja, die mij alles winnen, behalve waarschijnlijk wel een mannen. Maar dan is de strijd en dan moet Cambuur altijd winnen natuurlijk. Maar voor de rest is het helemaal net, we hebben gewoon goed contact.
Nog 3 kwartier had Cambuur om de Eredivisie 3 in stand te houden. Winst op Vitesse, budget dat de Leeuwers Takom hier weer op het hoogste niveau acteren. En wat snakt die ploeg bij alles wat er bad is, maar dit succes. 2-2 is het. Nog 3 kwartier te gaan. Dwight Lodewegers voort. En dan het ultieme succes in de wedstrijd in Vitesse. Het zou samen kunnen. Nou, bied je hem aan. Kom op. Waarom moet dat zo hard, je idioot? Dat is toch een drama. Traoré, maar Mark Dijkstra voor hem. Bij Vrede, die zitten er een keer in. Onvoorstelbaar. Bertrand Traoré in de 50ste minuut. Rost die bal werkelijk bikkelhut achter de keeper. Alsof het geen moeite kost. Het is een schitterend doelpunt, maar het stadion valt hier compleet, maar dan compleet stil. Geen buitenspel, die idioot. Wat Bartel er terug. En dan is het Betje. Ja! Bartolomeo! Betje! Nu komt hij nog dat hier er voorbij, maar die voorzetten bij Werhinnen. Bij Barto, ja! We zitten in de laatste seconde van de wedstrijd. Dit is nog altijd fjouwertreien voor Cambuur. Bij deze stand en binnen de Leeuwers Takom hier weer Eredivisie is. Fjouwertreien, wat een scenario. En wat een fluiten die scheidsrechter. Ja, daar is het laatste fluitje. Ja, van Kiesdochter Blom. Cambuur pakt het. En wat een blitzkip hier in het stadion. Onvoorstelbaar. Prachtig. De sterf. Helemaal gek. Henk de Jong. Hij flikt het weer. Cambuur Takom hier weer in de Eredivisie. Ik ben er weer, ja, erin, hè. Nou, wat dacht je dan? Wat hoor ik. Maar wel verdiend, Jensen. Ja, zeer zo. Het is fanatisme, het is avontuur. En dat zit er meestal in de bloed. Ja, als daar maar besmet bent, van mijn rekken zit ik nooit weer kwijt. Dat gaat van die ien op de oren, gaat dat verder. Het is leuk en aardig, maar als Cambuur volgend jaar degradeert, dan ben je weer even 4. Hè? En de eerste hier in de Eredivisie, dat is al je nij en fris. En het tweede hier, dat wordt echt heel moeilijk hier. Na de euforie van het handhaven is dat ook gelijk weer een zorg. Hoe gaan we dit nou in godsnaam voor volgend jaar herhalen? Ik heb persoonlijk de droom om 3 jaar op rij Eredivisie te spelen met Cambuur. Dat is nog nooit gelukt. Nou, ik lijk misschien niet zo iemand, maar ik heb een behoorlijke ego. Het lijkt mij mooi om hier geschiedenis te schrijven wat dat betreft. Maar daar komt nog heel wat bij kijken. Eens is er in 50 jaar Cambuur net zo volle verloren. In het tier dat Oekie Hoekema 16-jarigen in de buurt maken in Ljout, dienen de uitdagings van de clubleiding hetzelfde als nou in het jubileumjaar. Je moet natuurlijk wel bedenken, voetballen is ook in dit geval voor een belangrijk gedeelte een kwestie van financiën. En als je dus wat geld hebt, dan kun je ook wel een goed afstand opbouwen. Als je dus een goede trainer hebt, een goede geest, een man die ervoor staat. En ik geloof dat dat het succes is geweest Cambuur. Je moet dat niet zien aan de stichtingsvorm. Het komt in de allereerste plaats dan op de spelers, het komt dan op de trainer, het komt dan op de wijze waarop het elftal wordt geleid. En een beetje geluk natuurlijk. Afgelopen jaar heb ik zoveel mensen horen zeggen van we moeten niet meer terug naar de eerste divisie, want dan zijn we ten dode opgeschreven. We hebben er 46 jaar in gespeeld. En dan zouden we dit jaar degraderen en dan zou het volgend jaar ophouden. Houd toch op. Ik heb wel vertrouwen dat ze dat weer goed op kunnen vangen straks. Voor het nieuwe seizoen weer. Jawel. Echt. En met zo'n trainer, met Henk de Jong, ja, dat moet lukken. Want die maakt er zo'n goed geheel van. Echt super.
Succes had altijd zijn keerzijde, maar het is wel mooi voor ons. Hè? En dus het betekent dat wij het smoor druk krijgen en dat we... het verwachtingspatroon is gewoon weer handhaven worden hier. Dat kennen het ons. We kennen wel heuger op, maar dat is net reëel. He, dus handhaven, direct handhaven, dat moet eigenlijk wel onze doelstelling wezen. En als we dat goed in de achterrol houden en we gaan goed zieken voor jongens die in onze visie passen, dan komen we hier weer heel lijn. Je moet gewoon zeggen, de eerste 10 wedstrijden, dat zal allemaal weer wennen moeten inslijpen. Dus verwacht de eerste 10 competitiewedstrijden niet te veel. En daarna komen we weer. Ljout gaat omheen voor Cambuur. Het stadion juicht, het stadion explodeert. De vlaggen gaan in de lucht. En de spelers maken de ereronde. Dat karken, dat hoort het net. Volgend jaar weer feest, Jan. Dat is wel oprekenen. Maar wat maakt het al hier uit? Het is feest in Ljout. Fjouwer treien winst op Vitesse. Dat wordt gevierd als een kampioenschap. Het gejuich is voor de spelers, is voor de technische staf, is voor Henk de Jong. We gaan nu een wachtlijst voor plakken in het stadion. Maar dat geldt eigenlijk ook voor sponsors. Want we moeten meestal wel wat bieden. Dus of je moet verbouwd worden, of we moeten een nieuw stadion hebben. Om maar meer mogelijkheden te krijgen om ten eerste de meeste binnen te krijgen. Maar dan moet ik geld genereren om dat te spelen kennen in de Eredivisie. Nou, de toekomst is wel belangrijk dat het stadion er komt. Ik denk dat er de culturele hartstad, dat in 2018 is. Nou, ik had altijd zo'n beetje het gevoel dat ze een openingsstadion wezen, maar dat was bij de Olympische Spelen niet gast. Dus ik hoop dan dat er is. Ja, dan wij daar ik een broek voor mij te kennen. Voor mij is het nieuwe stadion wel een absolute voorwaarde om hier aan te blijven trekken. Omdat ik anders vind dat we aan een dood paard gaan trekken. Je ziet nu hoe makkelijk we 10.000 man in het stadion kwijt kunnen. Er kan eigenlijk al niks meer bij volgend jaar. Nou, dat zegt iets over de potentie van de club. Over hoe het hier beleefd wordt, het voetbal. Nou, dat geeft heel veel... Dat geeft wat aan. Dat zegt iets over deze club. Een nieuw stadion kan daar een enorm vliegwiel betekenen voor de club. Je hebt natuurlijk 2 clubs in de provincie met Heerenveen en Cambuur. Ik denk dat die prima ook naast elkaar in de Eredivisie kunnen blijven. Dus ja, als die doelstellingen er zijn en een stabiele eredivisionist worden, ja, daar wil ik nog wel 3-4 jaar lang mijn schouders onder zetten. Ik denk dat het een stadion moet zijn tussen de 16.000 en 20.000. En ik denk ook dat dat kan en dat het vol is. Als we echt verder willen groeien, ja, moeten we hier misschien vandaan. Maar als het hier kon, op deze plek, in de stad, dat heeft toch iets heel speciaals. Alleen, ja, je zit er wel in die hoedanigheid, maar parkeergelegenheden. En als ze in de Eredivisie blijven, ja, dan komen er nog meer mensen bij. En dan wordt het natuurlijk wel een probleem. Alleen het zou natuurlijk het mooiste wezen dat het op die plek kwam. De meeste supporters wonen rondom. En de praatploeg altijd hier, die kan met fietsen hier. Ja, die wonen hier allemaal. En als ze naar het westen gaan, bij WTC, dan kon de sfeer wel eens anders worden. Weten we nog niet. Maar dan ziet die oude man niet zo gauw meer komen. Henk de Jong, hij was hier kampioen van de Jupiler League. Hij zorgt er nou voor, met zijn technische staf, dat Cambuur op het hoogste niveau voetbal in bloot. En dan Takamir, nog een keer handhaven niet. Dat zou uniek wezen in de historie van Cambuur. Ja, ik denk dat ik ten eigenlijk maar gauw voortwezen maar. Maar het heeft wel wat zijs, want dat gebeurt, ja. Ja, ik denk dat het feestje nog groter zou wezen. Of het treien volhouden. Dat de meesten hier horen van dat soort dingen. Die ben er heel gevoelig voor. Dat, als het nog voor 2 jaar zo lukken, dan is het kampioenschap weer prachtig. Maar dan is deze eerste handhaving is best. Dat ben je al een keer wend. Maar 2 hier, ik denk dat het gek hoe je wordt. Dat het je lospast en zie dat ik te werken. Ja, fantastisch. I'm happy to. Okay, you too.